De innerlijke leegte. Heeft iemand ooit het gevoel van, ik heb alles, maar toch voel ik... Soms weet je, ik weet nog, want er was een periode waar ik dacht van, ik had geld, ik had werk, ik had auto, ik had huis, ik had alles. En toen dacht ik van, en toch voelde ik me leeg, alsof ik helemaal niks heb. De innerlijke leegte, binnen in jou, binnen in je hart. Hoe ga je ermee om? Hoe vul je het? Hoe vul je de innerlijke leegte? Er zijn 3 manieren hoe we denken dat we dat kunnen vullen. De leegte in jou. En dat is 1, dat heeft de Heer ons zelf gezegd. De dingen van boven, de geestelijke zegeningen. Hoe vul je de innerlijke leegte? Er zijn 3 manieren. Of je kan de wereldse, de aardse dingen gebruiken om het te vullen. Rijkdom, dure auto, heel veel geld, miljoenen op je bankrekening. Of je denkt van, nou, ik heb geen moeite meer, ik ben gewoon, anderen noemen zichzelf, ik ben atheïst, dus ik geloof niet, ik hoef niets te vullen. En dan komt de vijand en die vult het voor jou. Ergens wordt het toch gevuld. Want je komt erachter van, ik mis iets, maar wat weet ik niet. Ik zat te kijken naar, hoe heet die man weer? Elon Musk. Hij is superrijke man. Miljarden op zijn bankrekening. En voor mij is hij de rijkste man. Ik dacht dat hij zou zeggen, de bonus van dit jaar mogen jullie sturen naar Afrika of naar India, wat mij niet tijd was. Ja, hij heeft het nodig. Wat ga je ermee doen? Hij vult iets waarvan hij denkt van, hij is goed bezig. Het is geen geld. Maar er is een leegte waarmee je dingen gebruikt om te vullen. Want vul niet, omdat je vult het met de verkeerde dingen. De innerlijke leegte in ons hart moet je vullen met de geestelijke zegeningen in de hemelen. Als je de aardse dingen gebruikt om het te vullen, kom je erachter van het blijft leeg. चाहे जो चीज अपन दिलवा मांगिए फल करे जब खाली है इधर उधर तक के घर द्वार रही दुधी ओतो रही महल रही तो गोरवा जमीनिया अपना धराए बाकी तो के सब चीज होते हुए पर दिलवा अबे खाली रही दिलवा मचलाए कि ना अबे हमके कुछ कमती है हमारे प्राणवा कुछ खोजे है पर तो अपन दुनिया में सब कुछ से लेके फल मांगे करे मर चाहे जितना फल करिए सब दुनिया के बुला लिए अपने घर में बाकी उलेख तो तब बोल na vul कर पाइए amen. En daarom zegt de Heer, zoek eerst het koninkrijk van God. Amen. En zijn gerechtigheid. Amen. En de andere dingen krijg je gewoon automatisch erbij. Je krijgt ze bovendien erbij. Amen. Deze tekst klinkt heel simpel, maar dan moet je goed luisteren wat die tekst zegt. De Heer zegt hier 2 dingen. Hij zegt, zoek eerst. Als je het woord eerst hoort, betekent er is nog een tweede, er is nog een volgende. Zoek eerst de dingen van boven. Daarna doe het niet andersom. Zoek niet eerst de tweede en dan kom je terug naar de eerste. De Heer zegt, zoek eerst de dingen van het koninkrijk. En de andere dingen die je nodig hebt, zoals een huis, zoals een goede baan, zoals een mooie salaris, zoals... die krijg je gewoon bovendien erbij van mij. Dus in principe zijn we goed voorzien met alles. प्रभु बोले हैं सबसे पहले हमके आत्मा में खोज आत्मा में बेइज्जत रहो ना इधर उधर के दुनिया के चीज से बेइज्जत रहो इधर उधर आत्मा में हमके पहले खोज तब हम तो के भरपूर करब तब verder तो जाइए आमीन. Ik heb de Heer gevraagd, ik zei Heer, we zijn uw kinderen, we zijn hier beneden. En de dingen die we moeten zoeken zijn daarboven. Wat doen ze daarboven? Waarom zijn ze niet hier? De Heer zegt, het zijn heilige dingen. Amen. Die kan ik niet hier beneden zetten. Je zoekt ze
En dan geef ik ze. En hoe geeft de Heer ze? Je accepteert Jezus als je heilige, God Zoon. Je ontvangt de Heilige Geest. Dat is het pakket. Halleluja. Ga niet bidden. De hele Heer geeft me liefde. Heer, alsjeblieft, geef me liefde. Morgen, Heer, geef me blijdschap. Overmorgen, geef me gezondheid. Heer, geef me rust. Ga die dingen niet zoeken één voor één. Als je de Heilige Geest hebt ontvangen, heb je dat heel pakket. Dus wat je moet doen is, zorg ervoor dat je de Heilige ontvangen. Liefde, rust, blijdschap, dankbaarheid, vrijgevigheid, geluk, eeuwig leven, vrede, vriendelijkheid, goedheid, geloof, zachtmoedigheid, gezond, trouw. Die dingen zijn niet hier beneden. Als je eentje hebt, heeft de Heer het aan jou gegeven. De vijand geeft ons deze dingen niet. Het zijn heilige dingen. Amen, amen. Het zijn heilige dingen. Ze komen van boven. En dan mag je maar zeggen, ja, het is onzin wat je daar zegt, want ik ben miljonair en ik ben gelukkig. Die miljoenen van jou maken jou niet gelukkig. Ze helpen jou. Ze maken leven makkelijker voor jou. En dat maakt dat je je goed voelt en je denkt je bent gelukkig. Totdat een keertje die 2 dieren van jou uitvallen. Dan kom je erachter van die miljoenen. पैसा वहीं पे वहीं धल्ले के धल्ले रह जाइए माँ बेमारियां तो ना खरीद पाइए बेमारियां के तो ना कर पाइए दतरा के भर पाइए दतरा बोली ऑफ माँ तो ना तो अपने आप के अच्छा ना कर पाई तो मिलियन धर के पैसों खोटा लग जाए चुट्टी खा देवता खा ले मार तो पैसों देखो उसी ही रह जाए. Dat lezen wij de Bijbel, Matthäus 6, vers 33. Laten we kijken waar de Heer ons duidelijk heeft gezegd dat we eerst moeten zoeken voor de geesteszegeningen voordat we verder gaan andere dingen zoeken. Matthäus 6, vers 33. Geef het koninkrijk van God en het doen van Gods wil de eerste plaats in jullie leven. Dan zal hij jullie al deze dingen geven. तो पहला दर्जा पर आपका ध्यान परमेश्वर के राज्य पर लगा तब जौन चीज जरूरी है इस सब तुलों के मिल जाएगा. Geef het koninkrijk van God de eerste plaats in je leven. Zoek het koninkrijk eerst. Laat de wereld even wachten. Komt goed. Als de Heer wil dat je ergens moet gaan, de Heilige Geest geeft jou naar. Ga niet eerst de aardse dingen zoeken en denken ervan, dat gaat de leegte vullen in je hart. Onmogelijk. De dingen zijn hier niet beneden. Ze zijn in de hemel. De Heer zegt, dit zijn heilige, geestelijke zegeningen. Zoek ze niet. Waarom als je Jezus hebt aangenomen? Nou. Keer het niet om. Keer het niet om. Weet je wat? Er is iemand die heel graag is gekomen. Ik zit in problemen. Ik heb geprobeerd de leegte op te vullen. En ik kijk om. En ze zijn nog steeds allemaal leeg. Wie was het? Koning Salomo. En jullie kennen, jullie hebben allemaal over hem gehoord. Misschien niet persoonlijk gekend. Maar als ik zeg koning Salomo, iedereen zegt, nou, ik heb zo vast een verhaal gehoord. De wijze koning Salomo, die een baby wilde delen voor 2 moeders. Weet man, hij heeft maar 1 ding gevraagd aan de Heer. Ik ben koning, ik leid een hele volk, ik ben rijk, ik heb alles. De Heer zegt, wat wil je nog hebben? Hij zegt, ik wil alleen nog wijsheid hebben. Hij had moeten zeggen, ik wil Jezus. Ik wil de Heilige Geest. Halleluja. Hij wilde alleen wijsheid en de Heer heeft hem alleen wijsheid gegeven. En hij heeft inderdaad met zijn wijsheid. Maar hij komt toch erachter van, ik mis nog iets. Ik mis iets in mijn leven. Ik mis iets in mijn hart. En wat deed hij? Hij ging het zelf vullen. Hij had een heel grote legermacht. Hij kon andere volkeren veroveren, andere landen veroveren.
Hij had voldoende voorraad, wat je maar wil eten, voldoende wijn. Hij was rijk. Rijkdom, die koning Salomo had alles. En toch is het nog een leegte. Is hij nog een stapje verder gegaan. En toen heeft hij deze overgenomen. 700 getrouwd, 300 concubinen. Staat in de Bijbel. Staat in de Bijbel. Je mag het lezen. Deze, wat doe je met deze? Ik vrouw is dat zo. Waar zijn die mannen? Ik vrouw is dat zo. Je moet je de boodschap halen. Ze is bezig met de kleren. Jij moet dat stof zijn. Wanneer ik laat dat je voor mij heb ik mee. Eén vrouw is koning Salomo. Die heeft 1000 genomen. Waarvoor? Hij wist zijn harten open in mijn hart. Er is een leegte in mijn hart en hij dacht die 1000 vrouwen zouden die gaten kunnen opvoeden. Waarom? Die 1000 vrouwen kunnen de plek van de geestelijke zegeningen niet innemen. Je mag doen wat je wil. Die miljoenen van jou op je rekening kunnen de plaats van de geestelijke zegening niet innemen. Je mooie naam, misschien heet je mevrouw Trump of mevrouw. Maar misschien kom je uit een rijke familie. Je denkt van de rijkdom van die familie maak je beter dan die andere mensen. En daarmee vul je de leegte in je hart. Je krijgt hoofd. Ja, klopt. Je krijgt hoofd. Je loopt niet met je schoenen, maar gewoon met je schoenen naast je. Als we zeggen, ik ben een rijke persoon, ik kom niet in zo'n familie nou. Ja, ik kom uit die familie. Rijk. माने कि ज्यादा घमंड हो जाए तो बहुत मुश्किल हो जाए. ओके सब चीज है तो ओके इतना घमंड हो जाए कि गोड़वा जो वो आप पहनते चली ना खुनिया धड़के से लिंक्स रे तो बोले अबे भड़ाक से गिरे तो उठना पड़ा. Ik had gewerkt met een arts. De perfecte familie. Een artsenfamilie. Die man was de rijkste familie, rijk. We kenden hem beroemd, alles. Een jongen en een meisje heeft ook die twee gekregen. Dus hij heeft gezegd, hij heeft niks meer nodig. Hij zit helemaal goed. Tot een dag is dat meisje op een januari komt te overlijden. En toen kwam hij erachter van, ik heb niks. Die miljoenen van mij, mijn artsendiploma, mijn bekende beroemde naam, het gaat om mijn bankrekening, mijn mooie auto, mijn dure huis, al die dingen konden mijn dochter niet redden. En die man is later gestorven van verdriet. Is gestorven van verdriet. Dus wanneer je denkt, geld maak je ook het geld, help je ook, maak je niet gelukkig. प्रभु हम लोग के पैसा नहीं से हिसाब से हम पैसा ना लेकर घर के भाड़ा ना भर पाइए चीज ना कर पाइए तो प्रभु बोली से हम तो देला और हमसे ऊपर आप अपन चीज के ना धरिए नीचा धरिए हमके ऊपर करिए ना कुछ लोन पूजिए और तो मरिए तो कुछ ना लेके जाइए और किसी में कुछ ना लेके प्रभु हमके सबसे पहले पूछ और बुलंद पे हमके हर दिन और रात Je kan ook alles hebben. Rijkdom. Huizen. Misschien nog een privéjet. Van alles. En het gaat inderdaad goed. En je hebt de Heer. Waarvoor zou je de Heer nog dienen? Je hebt de Heer nodig. Alles gaat goed. En dan denk je van goed. Ik ga zo leven. Ik hoef niet naar de kerk. Ik hoef de Heer niet te hebben. Dus ik hoef de leegte niet op te vullen. Ik zit goed. Ik heb geen probleem. Ik zit goed. Ondanks dat je voelt. Maar je denkt, ik zit toch goed. En dan komt de derde. En dan kan de vijand langskomen. Die denkt van, nou goed. Er is nog ruimte hier. Er is een leegte die opgevuld moet worden. Dus dan doe ik het. En dan moet je goed luisteren waarmee de vijand het kan opvullen.
strijd, haat, jaloezie, hoogmoed, vijandschap, verdeeldheid, afgunst, gierigheid, egoïsme, woede, angst, vrees, wrok, emotionele pijn. Weet je hoeveel rijke mensen daar buiten zitten en ze denken, iemand had me gezegd, een miljonair hè? Ik ben aan het zeggen, wat zeg je? Zoveel miljoenen en dat durf je nog aan te zeggen. Hij zegt, nee. Die miljoenen maken me niet rijk. Want ik heb die miljoenen, maar ik heb geen gezondheid. Hoeveel mensen rondlopen met allerlei ziekten, met kanker, dat ze een vette bankrekening hebben. En de dokter zegt, ik kan niks meer doen. Er is geen medicijn voor je ziekte. Je hebt nog 3 maanden te leven. En dan heb je misschien 10 miljoen op je bankrekening. Je hebt een villa. De duurste auto heb je. En zit je te wachten op die 3 maanden. Want de arts, als zou je zeggen, dokter, ik geef je 4 miljoen. Ik geef 5 miljoen desnoods. Nou, heb je erbij. Kan je niet meer helpen. Nee. De Heer waarschuwt ons, zoek eerst het koninkrijk van God en zijn gerechtigheid. De dingen van beneden vullen de ruimte van de geestelijke zegeningen niet. En we hebben die dingen nodig. We hebben blijdschap nodig. We hebben rust nodig. Amen. We hebben vriendelijkheid nodig. Amen. We hebben die dingen nodig. Yes, Lord. We hebben, en laat me niet doen alsof ik vriendelijk ben. Alsof ik rust heb. Je kan alsof je rust hebt. En dan zit je tot 5 uur, 4 uur. Want je kan niet in slaap vallen. Als je kan slapen, dan blijf je nodig. Dus doe niet alsof. Je hebt de Heer nodig. Je hebt de Heer nodig. Vul de gaten. Vul de leegte in je hart met de geestelijke zegeningen. Dat heeft de Heer ons hier gezegd. Amen. Zoek het koninkrijk van God eerst. Eerst. Daarna. In principe, die andere dingen, je krijgt ze gewoon. Amen. Als ik de Heer heb, kan de Heer niet zeggen, jongen, je dient mij, je bent een kind van mij, maar geloof mij, de rest van je leven kan je op straat slapen. De Heer kan je dat niet zeggen. Hij moet ervoor zorgen, want dat is niet meer. Hij moet ervoor zorgen dat je een goede dag hebt. Dus ik wil een villa en die krijg ik niet, want de Heer zegt, je hebt een villa. Gewoon een appartement is prima. Dus de Heer zal voor je zorgen en daarom zeg ik, zoek eerst het koninkrijk van God en die andere dingen krijg je ook van mij. Amen, Maar je moet amen. eerst het koninkrijk van mij zoeken. Amen. Want zijn die dingen die je nodig hebt. Halleluja. Je denkt dat je deze dingen nodig hebt. Deze dingen helpen ons. Ze maken het leven makkelijker. Toen er geen auto was, hoe gingen we naar de winkel? Lopend. Ja, klopt. Toen er geen vliegtuig was, hoe gingen we naar Suriname? 3 maanden met een boot. Dus laten we niet doen van, ik moet die Tesla hebben. Dus ik ga dag en nacht werken. Dus kan ik nog niet naar de kerk komen. Want ik moet die auto. En als ik klaar ben, dan moet ik die villa. En dan moet ik nog een vette bank krijgen. Wanneer ik klaar ben, dan gaat het niet aan. Je hebt nog geen tijd voor de Heer gehad. En wanneer de Heer vraagt, heb je meer dan de Heer? Ik probeer wat leeg was in mijn lichaam, in mijn leven, probeer ik op te vullen met de dingen die ik miste. En wat mis je mee? Nee, de aardste dingen mis je. Die rijdt op ik moet ook die auto rijden. Het kostte wat het kost. Ik doe desnoods dubbele dienst. Dan vullen we wat gaten. Met de verkeerde dingen. Als we kijken, is het niet zoveel. Dan ben je net als koning Salomo, die misschien nog eens op 2000, nog 2000 om nog andere gaten. Wat hij daar? Ik kan de gaten opvullen met die vrouwen. Als derde man begint bij de eerste, voordat hij laat die 1000, is hij 6 jaar terug bij de eerste. 2 keer dan ben je 80 jaar. Dus je ziet je vrouw 2 keer in het hele leven. Wat doe je ermee? Het is niet dat hij een vrouw wil hebben. Het gaat er niet heel aan het vullen was. Omdat hij had maar 1 ding wijsheid. Verder had hij niks. Als we bidden
zeggen we hier, Heer zegen mensen. Ik wil zeggen, zegen. Geestelijke zegeningen. Amen. Ik kan nog iets extra bidden. Heer, geef de zuster een beetje kracht. Amen. En hoort ons overwegen zijn. Zegen de zuster. Zegen de belangrijkheden. Zodat de Heilige Geest in beweging komt en hij neemt het hele pakket mee van alle geestelijke zegen. Amen. Hij brengt het binnen in jou. Er is geen manier dat je het één voor één ontvangt. Het is de Heilige Geest die dat ding bezorgt. Je ontvangt de Heilige Geest door Jezus aan te nemen. Dat je je pakket aan geestelijke zegeningen ontvangt. Dus we moeten het, en die worden zie je mensen die zeggen, ik heb alles, ik ben gezond, ik heb een goede baan, maar ik heb ook geen rust. Je hebt geen rust. Je mist iets in je pakket. Je pakket is de Heilige Geest. Ga niet weer één voor die dingen. De pakket is de Heilige Geest. De Heilige Geest komt via Jezus binnen in je hart. Amen. Dus er is iemand dat je aan de Heilige Geest komt zonder Jezus. Amen. Jezus aannemen. Hij geeft de Heilige Geest in je hart. Dus beste mensen, ook online kijkers. Zoek eerst. De Bijbel zegt het zo mooi. Eerst. Ik hoor van het woord. Zoek eerst. En daarna. Begin niet eerst met daarna en dan kom je naar eerst. Nee, eerst het koninkrijk en daarna de andere dingen. Als je dat niet doet, komt de vijand met zijn dingen van duisternis op je hart te vullen. De leeg in je hart te vullen. En het zijn pijnlijke dingen. Weet je wat emotionele pijn is? Niet de pijn van als je me krijgt, dus dat is niet. Emotionele pijn is veel dieper. De pijn is er, je voelt het niet als een pijn, maar het is toch een pijn. En je kan de hele dag zitten huilen, maar je hebt pijn in je hart. Drinkpijn, stil het toch? Nee. Je snapt het toch niet? En je zegt, je hebt pijn. Pijn in je hart, maar drinkpijn stillen. Nee, niet dat voor pijn. Dat zijn de dingen waarmee je moet leven. Als je het koninkrijk van God niet eerst zoekt, maar dan komt emotionele pijn, verdriet, angst, jaloezie en vooral bitterheid. De bitterheid naar anderen toe, naar je familie, naar je ex, naar je kinderen, naar je vader, naar je moeder, naar wie dan ook, naar andere medeleden. Die bitterheid, en dan moet je horen wat uit onze mond komt, als die bitterheid naar boven komt. Ik hoop dat het niet goed gaat met je, dat je paar beter gaat, dat dingen uit jou hoor uit de mond, waarmee we de Heer, waarmee we bidden, waarmee we zingen, waarmee we de Heer dienen, dan moet je horen wat uit je mond. En dat betekent, de vijand heeft de leegte in je hart opgevuld met de dingen van Christus. दिल में शैतान खाली भूसा भर दिस ना में दिल में भूसा भर दिस हम दिलवा दूसरा बाकी बढ़िया दूसरा चीज बाकी है इतना बाकी है कि मांगे जाए परसों के घर है वो जगह जाए तोड़ फाड़ कर दे. Dus neem Jezus aan, ontvang de Heilige Geest, zoek de dingen van boven, wij brengen het voor ons pakket. Amen. Nog een applaus voor onze Heer. Abba Vader, met uw woord leven, Vader. Dat u wil, Abba Vader. Dat wij moeten eerst u de hoogste plaats zetten, Abba Vader. We zijn u dankbaar, Heilige Geest, voor uw woord, Vader. Want door uw woord leidt u ons, begeleidt u ons, Abba Vader. Dank u, Heilige Geest. Dhanyavad Prabhu Parmeshwar. आपके वचन की खातिर धन्यवाद प्रभु परमेश्वर. आप वचन में रहिले, वचन गिरधारी भय, वचन उत्पन्न भय हम लोग के दिल में, आपकी कलीसिया के दिल में प्रभु. आप आइए अपना वचन आपके कलीसिया में लेके चले प्रभु और अनुग्रह
धन्यवाद है प्रभु आपके वचन के खातिर कि प्रभु गंदगी जीवन आप मांगे हैं सबके दिल में से निकाल आप मांगे स्वयं आत्मा बन के बैठ के राज कर धन्यवाद है आपके वचन के खातिर धन्यवाद है आपके वचन पुस्तक के खातिर प्रभु परमेश्वर धन्यवाद है प्रभु Heilige Geest voor uw woorden, oh Vader. Want uw woord is in onze harten, oh Vader. Het is verzaaid in onze harten, oh Vader. En daarmee gaan we leven, oh Vader. Hele week, hele jaar, oh Vader. Dank u, Heilige Geest. Dank u, oh Vader. In Jezus' wonderbare, barmhartige naam. In Jezus' naam. Zeg iedereen amen. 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 Yeshua Masih ki jai. Yes. Amen. De kijkers, bedankt voor kijken. Fijn dat je erbij was. En hou vast aan de zegeningen. Het is een pakket. De Heilige Geest die brengt het naar je toe. Yes. Maar dan moet je Jezus aannemen. Als je dat nog niet hebt gedaan, zoek naar de kerk in de buurt, naar gemeente van Jezus. Bezoek de gemeente en bied de Heer. Je zal geen spijt van hebben. Want de Heer is